Niet genoeg huizen voor vluchtelingen. Het is woensdag 23 december. Dit is Zeeland Nu. Helft van gemeenten heeft achterstand. Over de koppen lopen in de supermarkt. En geheime opnames voor online events. Goedenavond. De helft van de Zeeuwse gemeenten krijgt dit jaar de huisvesting van statushouders niet rond. Statushouders zijn vluchtelingen die een verblijfsvergunning hebben gekregen voor 5 jaar. In totaal moest dit jaar in Zeeland een woning worden gevonden voor 269 statushouders. Het is een opdracht van het Rijk, waar in het hele land veel gemeentes mee worstelen. Het is hier ook een probleem en dat heeft meerdere redenen. Het is steeds moeilijker om een woning toegewezen te krijgen. Er is een enorme druk op de woningmarkt. Aan de andere kant is het een wisselwerking tussen het COA en een gemeente. Want de communicatie en het koppelen van statushouders verloopt volgens wethouder Hageman niet goed. In de praktijk wordt dat volgens hem pijnlijk duidelijk. We hadden op een gegeven moment een gezin met een doof stom kindje. En dat meisje die moet dan naar een school in Sint-Michiels-Gestel, naar een doveninstituut. Maar die wordt dan hier gehuisvest omdat ze hier is gekoppeld. En dat betekent dat je iedere dag enorme taxikosten hebt om dat vervoer te regelen als gemeente. Dat is meer dan 300 euro. Er moet dus beter afgestemd worden en dat is niet het enige probleem. We hebben ook vaak een woning beschikbaar. Die huren wij dan al 10 of 12 weken. Maar als het COA ze niet kan koppelen, dan houdt het ook voor ons op. Zoekende huurders zien zo'n woning maanden leeg staan, doordat volgens Hageman het COA te lang wacht met koppelen. Ook komt dat volgens hem de beeldvorming niet ten goede. Maar ook hij is de dupe. Jaber Al-Ghater is 66 jaar, leerkracht en gevlucht uit Syrië. I left in 2017 my house. En kwam vorig jaar uiteindelijk aan in Nederland. There about 1 week then took me to Apeldoorn and I stayed there more than 11 months. Nu heeft hij in Heinkensand eindelijk een huis. Zijn vrouw en kinderen zitten nog in een vluchtelingenkamp in Griekenland. Maar hoe lang het ook heeft geduurd, Al-Ghater benadrukt maar één ding. We have to be patient. Patience I need. There's no choice. Voor Jaber Al-Ghater eindigt dit jaar na maanden van opvang enigszins goed. Met nu in ieder geval weer privacy, een eigen huis en de hoop dat zijn vrouw en kinderen volgend jaar kunnen aansluiten om het leven vandaar hier opnieuw vorm te geven. Ja, en ik praat erover door met verslaggever Heiko Strietman. Ja, we zagen het persoonlijke verhaal van die meneer. We zagen de gemeente Hulst. Hoe zit dat nou in de rest van de provincie? Ja, we hebben een rondgang gedaan langs de 13 Zeeuwse gemeenten. En je ziet het hier ook op het kaartje. Daaruit blijkt dat de helft het waarschijnlijk niet gaat halen. Ik zeg waarschijnlijk omdat er een kleine kans bestaat dat zo vlak voor het nieuwe jaar er toch nog enkele woningen worden toegewezen. Ja, en wat betekent het dan voor volgend jaar? Want ze lopen achter. Ja, dat de statushouders die nu niet gehuisvest zijn dus meegaan naar volgend jaar en dan als eerste gehuisvest moeten worden. Maar daar blijft het niet bij. Er komen dan nog 440 nieuwe statushouders bij. Ja, dus dat is weer een stuk meer dan dit jaar. Precies. En daarom hebben ze nu als gemeente de handen ineengeslagen in samenwerking met de provincie. Ze werken nu aan een plan van aanpak om het probleem aan te kunnen pakken. En dan hopen ze dat plan van aanpak in het eerste kwartaal van 2021 te presenteren. Jij gaat het volgen voor ons. Dankjewel. Opnieuw ligt het aantal coronabesmettingen dat in 24 uur is geregistreerd boven de 200 in Zeeland. 223 om precies te zijn. En de GGD Zeeland laat weten het zicht op het virus verloren te zijn. Het is dweilen met de kraan open, zegt een arts infectieziekten van de GGD. Gehoopt wordt dat de lockdown het aantal besmettingen terugdringt. Zeeuwen kunnen zich ook tijdens de kerstdagen laten testen. Er zijn in de provincie dan 3 teststraten open. Lange rijen voor de supermarkten vandaag. Met nog maar 1 dag tot kerst gingen veel mensen om de laatste boodschappen en was het maximum aantal klanten snel bereikt. Hier was het heel druk. Maar ik moet zeggen, iedereen had een mondkapje op. Er werd goede afstand gehouden. Dus ik kan niet zeggen dat ik me ergens niet prettig bij gevoeld heb. Nee, helemaal niet. Het was gigantisch druk. Ja, ik was blij dat ik klaar was. Je kan geen afstand houden. Dat is echt wel een nadeel natuurlijk. Je moet echt met mondkapjes oplopen. In een buurtsuper was je eigenlijk nog beter af. Je hoeft niet te wachten. Je staat niet in rijen. Ze lopen niet langs je heen. En dat is wel heel fijn. Een Vlissingse politieman is een petitie gestart om geweld tegen hulpverleners zwaarder te bestraffen.
Gepleit wordt voor een minimumstraf van bijvoorbeeld 4 weken cel. Volgens initiatiefnemer Peter van Zalen krijgen agenten en ook andere hulpverleners steeds vaker te maken met geweld. En daders komen er te makkelijk mee weg, vindt hij. Als mensen weten dat je 4 weken vast komt te zitten op het moment dat je geweld gebruikt tegen een ambulancemedewerker of een politieagent, maakt niet uit, dan laat je het wel uit je hoofd. Als jij zomaar een paar dagen vast zit, ja, dan doe je het volgende keer weer. Onder invloed van drugs of alcohol, maakt niet uit. De online petitie is inmiddels door bijna 9000 mensen getekend. Oei, anderhalf. Ik zeg anderhalf. Hey, kom neer mijn ouder. Pook trad gisteravond op een geheime locatie in Goes, net als Broederliefde. Het waren opnames voor de online jaarwisselingsshow. Clubben in Zeeland heet het. Een 4 uur durende show van DJ's en artiesten. Speciaal voor Zeeuwse jongeren tijdens de komende oud en nieuw, die voor hen anders wel erg saai wordt. Natuurlijk, zoals iedereen weet, corona dit jaar, moeilijke tijd voor alle artiesten. Weinig optredens, maar leuk dat we toch een kans krijgen om zoiets te doen hier in Goes. Het liefst niet, hè. Ik hoop dat het allemaal volgend jaar wel weer over is met het COVID gebeuren. Maar als we het volgend jaar weer moeten doen, doen we het weer en beter. 2020 had een feestelijk jaar moeten zijn voor El Toro in Goes. De discotheek bestaat 50 jaar. Maar door corona gingen de geplande festiviteiten niet door. En de dansvloer werd, tot aan de huidige lockdown, een sportruimte. Mijn ouders hebben dit in 78 of 79, ik weet niet precies, hebben dit overgenomen. En ik werk hier zelf vanaf mijn 14e. Ja, dat is gewoon je leven natuurlijk. Als je er al zo lang in zit en ja, goed, je weet gewoon niet beter. De mensen die hier altijd komen, ik ken hier 70% van de mensen die hier komen. Ik denk dat iedereen opgegroeid is met El Toro. Jong, oud, ouders, opa's, oma's. Dus iedereen heeft denk ik een warm gevoel met El Toro. En El Toro is gewoon meer dan een stukje uitgaan. Hier zijn relaties begonnen, relaties beëindigd. En het wordt ook overgedragen van ouders op kinderen. En mijn ouders zijn 82 en 88 en die hadden het erover. Kom in positie 3. Voor Kluwe is het bijzonder dat hij nu les geeft op de plek waar hij vroeger altijd uitging. Was jij meer een danser of een kijker? Begin van de avond een kijker. En als er wat beertjes in zaten, dan ging de dansvloer wel op. Ook je liefje hier ontmoet? Ik heb hier wel wat meisjes ontmoet, ja. Maar ik denk dat het ook, het is een begrip El Toro, dus iedereen die ging hierheen. Dat El Toro nu wordt gebruikt om te sporten is fijn, maar Van 't Kruis had het liever anders gezien. Het is gewoon zwaar kloten. Ik bedoel, wat een feestelijk jaar moet worden met 50 jaar bestaan, met leuke feestjes op de planning. Ja, het is gewoon allemaal in duigen gevallen. We kunnen niet meer doen wat we het liefste doen en dat is gewoon feestjes organiseren en mensen een goede tijd bezorgen. Het jubileum kan dus niet gevierd worden en dat is jammer, maar de toekomst is op dit moment ook nog onzeker. Buitenom alle financiële consequenties natuurlijk, ook gewoon voor je publiek. Die moeten straks ook alweer de weg terug zien te vinden, dus dat is ook wel een zorg natuurlijk. Iedereen zit nu thuis feestjes te houden natuurlijk en het is wel weer de vraag of ze ook straks weer zeggen van joh, we gaan naar El Toro. Toch blijft iedereen positief en dat heeft vooral te maken met het geheim van El Toro. Ik denk dat we met El Toro altijd heel vernieuwend zijn geweest. Vroeger haalden we de platen bijna rechtstreeks uit Amerika. Dus dat we eigenlijk al een half jaar voorliepen op de top 40, op de radio. En ik denk dat dat onze kracht is, dat we gewoon kijken van waar is Zeeland aan toe. En dat proberen wij te implementeren op een Zeeuwse manier, zeg maar. Ik denk dat het belangrijkste is dat je ook je eigen ding blijft doen. En dat je niet altijd te veel laat leiden door andere mensen. Gewoon lekker jezelf blijven. Ik denk dat iedere Goesenaar El Toro wel kent. El Toro is een begrip. Het was vooral vanochtend regenachtig en grijs. Vanmiddag werd het iets beter, in ieder geval iets droger. En het werd maar liefst 13 graden. Morgen een wisselvallige dag met opklaringen, maar ook een aantal regen- en hagelbuien. En de temperatuur die daalt een stuk. Zometeen kijken in de keuken. Vandaag gaat het over mosselen en over kinderen opvoeden om die te gaan eten.
Vroeger was het armeluisvoedsel. En ja, nu denk ik dat mensen vooral mosselen eten in restaurant. Maar niet zo snel dat je een verjaardagspartijtje voor je kind organiseert en zegt... kom, we doen eens een pannetje mosselen aan het einde. Kijk, hé, nou, hele pan. Ja, benieuwd hoe ver die pan leeg komt. Kijken in de keuken zie je dus nu. En ik neem afscheid. Tot morgen. Fijne avond.